Dus dat is lekker. Mooi dat je maar bent en wie met de doel is dan! Maar ben je wat Fries kent, heb je hardcore ervan jongens, wat zit je ervan? Ben je er klaar voor? 1, 2, 3! Put your hands up! One, two, jump, jump! Want ik zie mijn nieuwe in het kleuterklas. De bieren was een mooie weer op sigaretten.
Ze hadden het net over. Want de wiener is ons als u slower. Let me know if you good to go. That's it. Alright now. T-shirts is wat we er nou echt voor doen, hè? Naar de lijnen van het verhaal. Want wie met wie is nou weg? Je bent de sigaretten nu de weg. Hier ook nou echt zwier de check, ja. Want wie weet, want wie weet, want wie weet. Check it out. Is onder de, ze hadden het net wel aan wie weet. Want wie weet is onder. One, two, wie weet is onder als u. Ze hadden het net wel, maar wie wint u de bal? Wie dat is ons als u, yeah! Is ons als us. Is ons als us. Ze hadden het net wel. Het wie is ons als us. Dankjewel! Jongens, wie viel mij even feest naar je videoclip? Dus dat je weer een extra iets last wil beginnen, is dat het zo mooi wijzen. Volgende plaats wil de door is van ouderwetse Waardpieken. Ik ben het opzien binnen, je hebt de man in de wagen en zo. Ja, ik rijd het door de wagen, maar de beelden vol met bier. En ik zie het op mijn maat die een kapje voor de hier. Ik stop er toen nog even van een slokje in de kroeg. Ze kennen mij pakken niet, nog een beetje joh. En toen weer de ronnen die wat was van me hier. Ik kreeg het gevoel dat ik hoorde doen dat ze straks komen, dat ze zwieren zegt. Ik hou van het leven en het jou niet op je zegt. Ik ben een gang nuchter, ik ben een lange voor. Ik hier uit de kroeg, krijg een grap in die oor. Dus jou hier van bier. Ik ben een ouderwetse Waardpik en ik hou niet op mijn backboeken. See you. Track again now! Yeah! Ik rijd nog weer verder even naar de Westerlee. Zing het out. Ik rijd nog weer verder even naar de Westerlee. Zoek me in de kip en dat heeft in de streeterij. Ja, dat doe ik niet. Ik zoek op in de bier en zie dat sterke drank. Ik doe het even in de huis, we zijn er wel uit de kop. Vast door die dikke flessen, u's high. Moeder noemen, dat ze drank komen, dat ze zwieren check. Ik hou van het leven. Ik ben een man, dus er ik ben een vlog. Ik keer naar de kroeg, ik het af in die mond. We zijn weer op papier in de bak, zwieren zeg ik ben een ouderwetse Waardpik en ik hou niet op mijn bek, jongen. We zingen je. Dus als ik zeg maar die zes naar links. Geef mij z'n handen links, als ik zeg naar rechts. Dan geven we zo die naar rechts.
Dus mensen hebben een soort regel, jammer. Even een soort rijlijntje, dus alle mensen die nice die staan in vers pakken, die zijn maar hier van links naar rechts. We doen gewoon even in het Fries van jullie! Check it out! Friesland! Jongens, dit wordt een feestje, hè? Dit wordt een feestje. Are you ready? Klaaipot 2020! Maar de krik tegen ons! Los mij de boel! We klappen bij die handje! Beginnen! Aha, oké. Door de nieuwe feesten, door wel lekker gek. Het is jammer van de zolder, maar dat doet je niet een sec. Hakken, beuken, swingen, we horen ook erop. Dus alle jet van links naar rechts, de denk hier op een goal. Dus alle jet van links naar rechts, de denk hier op een goal. Dus alle jet van links naar rechts, de denk hier op een goal. Naar links! Naar rechts! Los, naar links! Links, naar Hij nam weer alcohol, hakken, beuken, swingen, iedereen doet zich op. Wij zien alles jongen, de kei is pas benauwd. Dus alle jet van links naar rechts, de 13 wordt verbouwd. Dus alle jet van links naar rechts, de 13 wordt verbouwd. Dus alle jet van links naar rechts, de 13 wordt verbouwd. Naar links! Naar rechts! Naar links! Links, naar rechts! Oh, nationaal niet zo snel, jongen. Volgen we in de feesten, door al lekker gek. We zijn allemaal van de zolder, maar dat doet je niet een sec. Hakken, beuken, springen, we houden er erop. Dus alle jaar van links naar rechts, de denk hier op een goal. Dus we blijven vinden, maar dan weer alcohol. Hakken, beuken, springen, iedereen doet zich bal. Wij zien alles jongen, we kijken zwaar benauwd. Alle jaar van links naar rechts, de denk hier wordt verbouwd. Dus alle jaar van links naar rechts, de denk hier wordt verbouwd. Dus alle jaar van links naar rechts, de denk hier wordt verbouwd. Naar links! Nog steeds een selfie-meidje moest zitten. Dank je. Je bent er hoe je het al niet doorgaat, hè? Die middelvingers is even de loft in en dan maak ik weer een mooie foto. Ja? 2 van 1, 2, 3, middelvingers is weg, come on! Ja, de man! Ja, de man! Ja, de man! Ja, de man! Kom maar, man. Alright. Put your hands up now, Friesland. Here we go. Waar kan ik nou nog vertrouwen? Mijn ma sluit ik je nog verbonden. Geen reis maar wat bedenken. Niet verder en niet redder. Are you ready? Waar kan ik nou nog vertrouwen? Mijn ma sluit ik je nog verbonden. Hey, hey, hey! Geen reis maar wat bedenken. Mijn herder en mijn wetterhond. Mijn kus totdat ik thuis kom. Mijn herder en bescherming voor. En we zongen van Waar kan ik nou nog vertrouwen? is
die willen ons veel meer vuilnis naar je noemen. En zien we die even, waarom nog net? We komen zo meteen mijn nieuw album en er zit nog steeds dus nog heel veel hoor naar je noemen. Dus door even mij op je allerbeste en dan filmt jij maar eventjes, zullen we even filmen. Ben je er even? Alright, let's go! Hoe het gaat. Dus de mast maar net denken dat ik bij mij zit. Alles wat ik wil en wat ik denk besteed. Deze tijd is hier die ik net vergeet. Oké, put your hands up now. Dus is er iedere code. Een streven. Is methode. We denken het uit. We vinden op het best. Wie? Ha! Sky door de rest. Check it out now. De vocht klikken terug, maar de dier staat stil. Alles wat ik zoek en alles wat ik zil. Lille, we doen er hier keer zit, kom aan. Ik ben altijd lang, maar dat is hoe het gaat. Dus de mast maar net denken dat ik bij mij zit. Alles wat ik wil en wat ik denk besteed. Deze tijd is hier die ik net vergeet. Let's go! Once again. Ik ben altijd lang, maar dat is hoe het gaat. Dus de mast maar net denken dat ik bij mij zit. Alles wat ik wil en wat ik denk besteed. Deze tijd is hier die ik net vergeet. Dus is er iedere code. Een streven. Een methode. We denken het uit. We vinden op het best. Wie? Ha! Sky door de rest. Ik ben altijd lang, maar dat is hoe het gaat. Dus de mast maar net denken dat ik bij mij zit. Alles wat ik wil en wat ik denk besteed. Deze tijd is hier die ik net vergeet. There you go. All right. Oh, dit is een keer die al helemaal. Ja, hoe is ie? Back on it, took it, get it, Iedereen te wachten, die wordt wakker, halen ze met voor. Dansen. De hardcore fietsen die jou het achterwind die achter het ziet je vrienden. Ik zoek een blokje om met te leggen, om er op een fiets kunnen maken. Dan mag je eerst en lang, lukt je niet al, de voel is die op de lijn. Ik zei het voor winkels, de winkel, zit is uit, doe door maar bij. Ja, de weg, ja, de weg. Dit is iets hij, kom door maar bij. De weg, ja, de weg voor dansen. Ja, de weg, ja, de weg, ja, de weg, ja, de weg voor dansen. Dit is iets hij, kom door maar bij. De weg, ja, de weg voor dansen. Haha. Doelloze, back on the track again, kick in the face right now. Here we go again. Go. So giving you the hardcore beats and all the beat for the beats. Zijn boeken wat je liet. Kom nou maar eens mij niet, maar je kan er op ons gaan en misschien wel meer. De tijd die is nog lang niet, maar ze pakt hem niet toe weer. Het gummi is de nek, wie zult zien en ik ring er in de tiet. Hoe die vrouwen dat dan? Dit is de markt, we tellen strijd. Ja, de weg, ja, de weg, ja. Er is iets hij, kom nou maar bij. De weg, ja, de weg voor dansen. Ja, de weg, ja, de weg, ja, de weg, ja, de weg voor dansen.
Dus die zei, kom maar bij! De mem, ja de mem voor dansen. Dansen moet ik zeggen, dat was die zit. Nou, doe het nou maar voor! Hier maar! Kom maar! Hartstikke idee. Wat perfecte timing had hij. Zo, stelt zich erin, dus het. Ik heb nou wel lekker wagen, maar ze kijken niet meer op te wachten. Dit is een keer niet helemaal in aan jou uit. En het is vooral die mensen die tegen mij onderzoeken van die anderen. En die denken van ja, die doel is, maar binnen nou eigenlijk en zo. Die kennen dus meestal van dit plaatsje wat nou komt. Here we go! We gaan nog exact 3 minuten, jongens. Nog exact 3. Exact 3 minuutjes. Zien we nog van de videoclip naar hier gedaan? Ja, doe eventjes. Oké, doe eventjes. Ik ben de tekst nog een beetje kwijt, want hier is Sanne. Ik weet het eigenlijk niet eens. Maar maakt niks uit. Now put your hands up now! Alright, we gaan nog 4 minuutjes. Ben je er klaar voor? Alright, here we go. En eventjes van de videoclip, jongens. Ja, Jelmer? Schrijf de instructies, zeg maar. Alright. We binnen ons alleen maar dat is hoe het gaat. Dus de mast maar net denken dat ik daarmee zit. Alles wat ik wil en wat ik denk besteed.
Alles wat ik wil en wat ik denk besteed. Deze tijd is hier die ik net vergeet. Laatste keer de handjes op. Put your hands up in the air. Ik ben altijd maar dat is hoe het gaat. Dus doe mast maar het dingen dat ik daarmee zit. Alles wat ik wil en wat ik denk besteed. Deze tijd is hier die ik net vergeet. Nederland is iconen. We streven jou. Uw methode. We denken het aan. We willen op uw best. Wie hard strijdt door de rest. Kom op, kom op. We kunnen altijd maar dat is hoe het gaat. Dus doe mast maar het dingen dat ik daarmee zit. Alles wat ik wil en wat ik denk besteed. Deze tijd is hier die ik net vergeet. Dankjewel. Hoi. De Doelezen! 24 mei had een feest hier, de bestuurders het zien hier. Zien hier vliegt dinsdag al op het Noorderwienpodium. En we hadden er graag bij. Wie helaas wordt de laatste act, dames en heren. Dit is Erik Hennema, dankjewel. Dat is Willem de Vries, dankjewel!